Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door ABS Autoherstel Peter Brouwers in Roermond. We staan achter de luif. Voor Nedermungenaren is dat misschien de Luifelstraat. Waarom de Luifelstraat? We zitten aan de andere kant van de markt. Op de markt werden negotie gedreven, werden dingen verkocht. En dit is eigenlijk de achterkant. We staan bij Maria-kapelke. Maar Maria is weg. Maria is op vakantie. Het kapelke is gerestaureerd door leerlingen van de gildeopleiding op een schitterende manier. En op vrijdag 16 december komt Maria terug van vakantie en werd hij weer geplaatst. We zien een mooi opgeknapt kapelke, alleen de tekst die er vroeger op sting, die ontbreekt nog. En die tekst die waar uit de kop even, zo duk Geer hier passeert, tuint dat Geer Gods moeder eert. Het zal nemers verbazen dat dat een tekst was van Johansen. Ik ben benieuwd of die ook terugkomt. Zo'n Maria-kapelke, staat dat er nu zomaar? Nee, natuurlijk. Dat is een teken van de putten. En wat waren putten? Dat was een plaats waar men water kon halen. En in deze tijd van gas en elektriciteit zal iedereen begrijpen dat water een eerste levensbehoefte was. De middeleeuwse mens haalde zijn water uit een put. Riekerlu hadden een eigen put in de kelder. Maar de mensen die zich verzamelden rondom zo'n put, die vormden een gemeenschap. En sinds de stadsbrand van 1665 gingen ook vanaf 1666 de putten met een keers naar de kapel in het zand. Waarom? Omdat de bevolking werden opgevangen. Het was crisistijd. Putten waren een heel belangrijke gemeenschap. En als ze lid was van zo'n put, dan had ze ook een soort levensverzekering. Want toen werden ze ook begraven vanuit de put. Toen werden ze bedag als ze krank was geholpen. Er werden 7 maagden naar de kapel in het zand geschikt met een keers als ze krank was. En dat is de gemeenschapszin die in Remun, maar ook in andere middeleeuwse steden heerste. Heel belangrijk. En die putten verkennen er nog een paar. En zeg me nu niet dat dat gemeenschapsverenigingen zijn. Nee, gewoon de put. En de putkers naar de kapel in het zand dragen. Overigens staan we hier bij dit kapelke van Maria. En Maria komt binnenkort terug van vakantie. Schitterend opgeknapt door die leerlingen van het Gildecollege. Op initiatief van een particulier nota bene. Alle lof toch, want dit is een van de weinige putkapellen waar dat de gemeente Remun nota bene eigenaar van is. En de gemeente Remun, ja, goed. Ik wil niks verkeerd zeggen, maar ze hadden er misschien beter naar kunnen kijken. Toevallig, vlak hierbij hebben we het oog over 5 stolpersteinen. En die liggen vlak bij dit kapelke en ik denk dat het toch belangrijk is dat we daar ook even aandacht voor hebben. En een stolpersteen herinnert aan de Tweede Wereldoorlog van mensen die gedeporteerd zijn en op de een of andere manier in concentratiekampen om het leven zijn gekomen. En dan heb ik het over ons Joodse stadsgenoten. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.